Belgia õllest. Belgia õlled on natuke lillemaitselised. Ei meeldi see nõuab väga? harjumust, jah, ei meeldi, jah. No, ma hakkan homme ka. Natuke naeratame. Ja kus Anni kodu on, kuhu suunda? Siin on väga ilusad majad. Belgia raudtee kohta. Oleme rongis, on arvamus.
Ja, zodat dames en heren, welkom aan boord bij de bootjes van Gent. Met de eerstvolgende 14 minuten neem ik je mee door een stukje middeleeuws-Gent. Maar u weet het net zo goed als ik, de stad Gent ook een klein beetje groter. Eén view van dat gaat dat afgeneven, gestockeerd in het Grijzenbouw ertussen. En na 14 dagen verkocht op de Korengracht, die achter deze huisblok ligt. Also in Gebiet Altjava, das ist zwischen zwei Brücken ein Hafen, das war ein Getreidehafen. Warum ein Getreidehafen? In der Mitte Altjava hat verschiedene Flächen stehen. Das erste geht sie in die rechts hinten diesen Haus, das heißt das Schwarze Hof. Heute eine gastronomische Nähe, vor 40 jaar had er niet gaan. En er kon er niet van maken, zo zit het. De rijken had er kon zich natuurlijk wel een... Voisi ikävä ostimme, että 2 parkkipakavat painimäärässä. Het Gravensteen rechts was het huis, de woning, de residentie van de Graaf van Vlaanderen. Het duurde vele jaren. Tot ze verhuisd zijn naar een ander kasteel een paar honderd meter verder gewoon in de stad gekocht heeft. En er was een van de culturele tentoonstelling van die. We worden geen oosters meer betalen aan keizer Karel. Je gaat dan niet dat een katspits op de geschikt hebben. Tweede, links de keizer op de deugden. En links achter de voeten.
Kusevat poissi vaadata. aga kohvikud katusele ei ole pandud.